Hoi. Dasje vindt geen woord zo mooi als hoi. Iedere ochtend verlaat hij zijn burcht om tegen al zijn vrienden hoi te zeggen. Dasje haalt dan diep adem en brult uit volle borst: "Hoi!" tegen zijn vriend Beer. "Hoi Dasje," antwoordt Beer dan. Tegen zijn vriend Muis zegt Dasje heel zachtjes: "Hoi," met een piepstemmetje. "Hoi Dasje," piept Muis dan terug. Op een zonnige dag loopt Dasje naar de oever van de rivier om daar hooi te zeggen tegen eentje, een heel speciale vriend van Dasje. Hoi, roept Dasje luid. Er komen antwoorden genoeg, maar niet van eentje. Wat raar, denkt Dasje. Altijd als ik tegen eentje hooi zeg, komt ze meteen aanzwemmen om hooi terug te zeggen. Waar kan ze nou zijn? Hij kijkt onder de brug in de oude blauwe roeiboot en onder een roestige emmer maar eentje is nergens te bekennen doei roept dasje beteuterd dasje vindt geen woord zo stom als doei maar plotseling plotseling klinkt er ergens gekwaak hoi het is eentje hoi roept dasje met een lach op zijn gezicht waar ben jij nou geweest ik heb het druk gehad Kwaakt eentje. Kom maar eens kijken. Eentje waggelt naar het riet aan de oever. Hier heb ik het druk mee gehad, zegt ze. Met haar vleugel wijst ze naar zes kleine piepende pluizenbolletjes, net uit het ei. Eentjes. Hoi, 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 hoi! roept dasje vrolijk. En de eentjes piepen allemaal hoi terug, behalve één van de eentjes. Want die was in slaap gedommeld.